Ja, juist de jong om 12 uur kreeg ik in de oorlog met de politie en de meesten van veiligers het signaal dat de sfeer wat omsloeg bij de Servento-hal in Sint-Rustenveen. Dat er signalen kwamen dat mensen de dik belemmeren wonen, of de komstig belemmeren wonen van de bus die op dat moment in de ontocht weer bij 28 asielziekers die er kwamen te sliepen. En helaas maar heb ik toen besloten om de ME in te zetten. Waarom had je dat besloten? Wat wie de drip? Ik denk wel, ik de opbouw vanuit het oude weekend. Want Snijterjong sprongen er meestal van de bus. En Justerjong heb ik gezien dat er toch signalen kwamen van reële dreiging voor de mensen, voor de omwennenden, voor de oorlijst en ook voor de mensen in de bus. Dat we zeiden van dan moeten we de ME inzetten. De mensen die er stien te protesteren, die hadden het gevoel dat het misschien wel wat te fors inzet weer. Want ze waren in mijn liedse groep, ze vielen haar een beetje intimideerd. Kun je daarin komen? Ja, misschien is dat ook wel de bedoeling van de ME inzet, denk ik dan maar even. Maar er gingen een 40-tal actievoerders die er op dat moment nog waren. En dan ga je het wel midden in de nacht. Dan mat je op een gegeven moment wat. Ik krijg die signalen vanuit de politie en van mijn eigen veiligheidsmeesken. En die signalen die hebben dat al laat dat ik dit besluit nam. Uiteindelijk is dat goed voor ons. Is er geen geweld gebruikt. Hebben ze alles wat de politie onjoeg, gaan ze goed opvolgen, de actievierders. Dus daarmee is het zonder geweld verder voor ons. Nou is die opvang nog rond dit weekend hier. Joen willen de mensen der Westingen te protesteren. Ik neem aan dat je extra maatregels nemen. Nou, vanzelfs leren wij van de oude dagen, van hoe wij de inzet dingen hebben. De inzet die werkt en de gewerking met de politie die is ook hartstikke goed. Wij sluiten net uit dat we dan hier en daar wat extra maatregelen nemen. Maar die kan ik echt net op camera vertellen. Hoe zul je nou weer waarom op de laatste dagen? Ja, ik vind het heel spietig dat wij ME inzetten met haar. En ik vind, ik schande dat mensen dit. Dus joen op joen, de oude weekend dingen hebben. Joen op joen protesteren hebben. En we hebben nou de oude 3 dagen zien dat er dan een bus komt. Oude sneeuw wie dat met 3 mensen. Snijterjong wie het 9 mensen en Juster wie het er 28. En die komen daar te sliepen. En daar heb ik net zo heel volle begrip voor. Nou, zo ik verbonden hebben met een nieuwe Pekela. Dat wie een opvang, die wie even tijdelijk dicht. Klopt dat? Wij hebben een hele week hebben wij het verzekeren van het ministerie om tijdelijk van 4 weken neetopvang te wijzen. Tweede neetopvang, na een eerste neetopvang en dan als oorstwart zeg maar van Ter Apel. En wij zijn altijd die tweede neetopvang west. We hebben begrepen dat oude weekend inderdaad Pekela dicht weer. Maar weer er dus een andere locatie die dus als eerste neetopvang fungeerde. En daarmee hebben wij oude weekend dus wel een aantal mensen opvangen. Maar dat kwam ook omdat de aantallen dus daarna groot weer en dat nodig weer. Want nieuwe Pekela gaat begreep ik goed verriepen. Zou dat dan betekenen dat de komende dagen er neer naar Zusterveen komt? Dat zou kennen, want wat ik begreep is dat Pekela garant zit voor 60 tot 80 opvangplakken. Nou ja, en dan zou dat matje kennen dat wij jong net in krijgen. Maar dat is elke dag weer afwachten. Wij kennen daar, als je in Paardenbloeken, dat had ik maar de aantallen te maken in Ter Apel. En wat ik van het ministerie, daar hebben we heel goed contact mee, is dat de aantallen heel goed fluctueren. En dat kan best wijzen dat er toch weer een vrij grote groep in Ter Apel meldt. En dan staan wij jong weer klaar om ze op te vangen. En daar staan de demonstranten ook weer klaar, want die staan daar joen on joen. Wat zij onjouwen is van, wij willen net jet door de gemeente. Willen ze met deze mensen importeren? Wij zijn een aantal keer in importeerwest met de actiegroep. Juster ook nog. Juster hebben wij ook, want zij kunnen toen ook dat zij een demonstratie organiseren gingen. We hadden afspraken om maken. Wij gaan constateren met dat ze die afspraken juist de jongen schijnt hebben. Dat vinden wij tegenspietig. En daarvoor, wie een college volgen om dit besluit te nemen. De RIE, die hebben we daarvan in kennis gesteld. En die kennen dus daar ook op bevredigen. En daar staan we helemaal voor hier. Wij staan voor uw opvang. Waar balen je het meeste van? Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, ik ben nou ordelijk burgemeester van deze gemeente. En ik heb deze gemeente kennengelerd als een hele vriendelijke en warme en betrokken mensen. En het gaat hier om een liedse groep. En ik weer hier eens om te zeggen van dat dit dus mijn gemeente is. Ik hoop dat wij diezelfde vriendelijke en warme betrokken gemeente blijven kennen.